De droom van elke topsporter is meid van een Olympische Spelen. Een van hen is turner Epke Zonderland. Omroep Friesland volgende jonge lemster een jaar lang onderwijs naar Peking. Ja, dat is echt ongelooflijk. De enige Nederlander op dit moment die erheen keert. Dat is echt, dat ik het dan binnen, hè. Dat is echt apart. Epke Zonderland, 22 jaar, de jongste van Fjouwer. Hij zet in september 2000 een unieke prestatie del. Hij is de eerste Nederlandse mannelijke turner die zo'n 1928 kwalificeerd is voor de Olympische Spelen. De blitzkip is grut. We treffen Epke voor het eerst in juni, 2 maanden voor het WK in Stuttgart. Daar worden de tickets voor Peking verdeeld. Tegeer met broer Herre traint Epke zo'n 30 uur in de week, maar dat ene grote doel. Maar de concurrentie is grut. Nog 2 andere turners komen in aanmerking. Jeffrey Gammers, meerkamper Likos Epke en ringenspecialist Juri van Gelder. Dus ik denk omdat het de strijkkans hebben ze binnen die redelijk aan de gewaagd binnen. Zo het ongeveer intern. Dus die 23% kans hebben. Dat denk ik ongeveer. Dus er moet nog heel wat gebeuren. Wil je in Stuttgart dus bij de beste 10 kunnen blijven eindigen en dan ook ruimschoots bij de beste 10. Dus je gaat naar de Olympische Spelen of je gaat er niet heen, hè? Augustus. De spanning rint op. Het WK komt dichterbij. Maar het rint nog net echt. Ja, ik heb een probleempje met de vluchtelementen. Want vorige week waren we in Spanje. En daar hebben ze een merktoestel van het WK. Dus het is wel fijn dat we daarop kunnen trainen om even aan te wennen. En dan dacht ik, dat doe ik mijn oefening wel even. Maar dat vluchtelement, dat gaat dan wel oors, omdat dit is wel een oormerk. Dus dat lukte er gewoon net. Het komt heel precies. Omdat ik doe wat vluchtelingen met een achterkeur. Dus ik pak ze wel elke de eerste, dat is geen probleem. Maar ik moet hem op een goede manier pakken. Mijn schouder met gewoon de hoek. Met gewoon mooi rugwijs, zeg maar. Dat is net de volle sa. En ik pak hem nou wat de volle op deze manier. Met toch de volle snelheid verlies. Dus dan kerst hij twarren net erachteraan, meidje. Dus 30 lukt hij net. Ja. Maar dat is toch wel jammer geweest, want het gaat zo lekker en dan was ik gewoon even bij die oefening van en dan moest weer een stapje weer om. Dus, en dan ben je perfectionist en dan baalt als een stekker. Ja, op dat moment zelf wel inderdaad, want het is nu nog 12 weken natuurlijk. Dus was het eigenlijk de puntjes op de i zetten en net meer trainen op fouten die er nog in zitten, zeg maar. En die fout ziet ik in ieder geval nog in. En het is net zo dat hij erin bloeit, want als ik iemand terug heb hoe ik meer met wand, dan is die fout er zo uit. Broer Herre is ook lid van het Nederlands turnteam en is wichtig voor Epke. De jongens trainen altijd together. Die gewoon hier altijd bij de training is. En dat hij gewoon een trainingsmaatje op die manier natuurlijk is gewoon een hulp en een stimulans voor mij. Dus op meerdere dingen kan hij me helpen. Ja, ik train 30 uur met Epke in de week. Ik weet nog maar hem in een flesje. Ja, ik denk dat het niet een hele liefste ding binnen. Ik weet hoe hij zich speelt en ik kan denk toch nog wat aanvullen in die mix. Ik heb vaak het gevoel dat ik wat een tweede tinker achter hem ben. Dat Epke dat zijn dingen en ik ben er mee bezig.
Hij moet er wel bij blijven het komende jaar. Ja, eigenlijk wel. Hij, ja, inderdaad. Hij moet wel lekker terugzetten. Dat is voor mij gewoon volle prettiger inderdaad. En ja, daar kan hij me zeker nog wel bij helpen. Het is nooit 100% zeker dat het goed gaat, maar gewoon, de voorbereiding is gewoon prima. Dat kan het volle beter, dus het zou goed moeten kunnen. Ben je helemaal klaar voor? Ja, zeker. Ja, ik ben fit, dus het komt goed. Zeg ik tegen hem toen die zegt kwam dat het nou toch wel op is. En dat hij er nou wel even wakker moet worden, want anders dan is het klaar. Het werd steeds moeilijker voor het team. Maar ik denk dat ik daaruit gewoon extra strijdlust waarom kreeg om voor het team nog zo goed mogelijk te scoren. Wiels het WK dramatisch begint, bad een wonder. Epke nomineert hem op Namen voor Peking. Ze kunnen het haast net leeuwen. Als ik alle regeltjes naast elkaar leg en overal ja op ingevuld heb, dan kan het niet anders zijn dat deze jongen naar de Olympische Spelen gaat. Ja, ongeloof. Het is gewoon echt ongeloof. Dus was er een beetje zo lang mee bezig en dat het nou in één keer lukt. Dat is echt zo raar. Dat is moeilijk te beseffen gewoon. Net te geloven. Geweldig dat dat gebeurt. Super. Shock, hè? Shock. Kom naar Peking. Hij ging naar Peking. Die hebben de eerste salto's maken vroeger. Geeske die begon natuurlijk op de gymnastiek en ik ben dan kom daarna en ik ging al gauw met Geeske. En Johan en Epke zitten al binnen 4-4, dus we volgen elkaar snel op. En op een gegeven moment kwam Epke erbij, maar voordat hij bij de gymnastiek kwam, toen koerde hij eigenlijk alles al, want we hier hem alles al leerd in de tuin. Dus, ja. Ik geloof graag dat hun dingen ding en dat ik het ding. Maar het is ook zo dat mijn height ding ik wel eens ding ver en volgens mij toen wij dan het amper konden rennen. Als we dan in de stoel zitten zijn, dan gewoon voor zitten zijn. Nou, even zetten in de stoel, het houdt. Maar dan Sano en dan doen ze dat al je naai. Ja, en dat is leuk. Gewoon een wedstrijdje zijn, nou. Want dat die altijd was. En ik dan als baby dan langs op de buik, nou. En dan ging ik erbij liggen en dan voeten en handen mee. Dat doen ze al je naai. En dat vond ik leuk. Ik ben de oudste, dus ik ben de eerste die op de gym ging. En toen gingen de jongens mij. Ja. Hoe wie dat om in zo'n turnfamilie op te groeien? Ja, leuk. We gingen mij z'n hand trainen. En, maar waarom ben zij er nou wel echt met Trogin en Donet? Nou, ik ben op mijn, ik geloof dat ik 14 weer ben ik nog een hut van. En toen kon ik het net turnen en toen ben ik gestopt. Maar ik weet net, die jongens die doorgaan gewoon volle meer. En ja, ik ben wat voorzichtiger. Dus ik zie het net zo aan de top als dat zij toen al zien. I walked across an empty land.
I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet, sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing. Ja, het is echt leuk om te zien. Voornamelijk de eerste jaren. De wist eigenlijk, Herre weet er nog aardig wat van. Maar ik weet er zelf eigenlijk niks meer van. En dan zoals het en dan herken ze weer dingen. Maar ja, het is echt komisch. Gewoon. Turnen bepaalde het ritme van het gezin. Want ja, dat is bepalend. Door de weken natuurlijk, schuilen dat ritme. Maar ik in de vakanties, wie ik zei, vrij hien ze eigenlijk nooit. Ik had ze dan per week net turnen. Dan hien ze vol een rooster maar om wat krachtoefeningen te doen. Toen ik ongeveer jochen uit senior weer, toen gingen wij naar het buitenland voor wedstrijdjes of voor trainingstages. En dan gingen mijn ouders voor mij. En dan gingen we met de caravan daarheen. Dus dan hebben we daar een plakje voor de ouders en een tint in mij voor ons. De hele demonstratie opzetten met trainen, Gerard Speerstra en de meerdere trainers van de trampoline en van de famkes. En dan gingen we een paar campings in Nederland houden en een hele show aan. En het laatste jaar spelen al een instrument, Epke, Johan en ik, een geestgig. En toen heb Johan en ik de openingstune. Die Blomke hier, die zit in de muziek hier in tune maken. En die show begonnen we dan mijn openingstune. Ja, dat is apart. Ja, wat heb je een ongelooflijk drukke jeugd aan. Ja, zo viel het net. Maar ze is het eigenlijk wel als waarom zoals wat we al hebben dienen inderdaad. Uiterst disciplineerde band. Nou, ze wisten waar ze mee bezig waren, dat zeker. En dat er wat gebeuren moet. Nou ja, het komt nooit aanwaaien. En ze hebben er voor werkt. En dat dan het resultaat komt. En ik ben er sowieso altijd trots op geweest dat 3 jongens van één gezin die zitten dan in het Nederlandse team wat op een EK stiert. En dat 70% van de inbreng van dat team dat het uit één gezin komt. Nou, daar is nooit net zo de nadruk op lijnt, maar achteraf zegt ja, dat wordt al wel heel specifiek. Ja. Goed zo. Drukken. Goed zo. Voel je het verschil al? Hij heeft dus vanaf het begin tot nu bracht dat waar ik nou ben en de oren jongens. En ja, daar heb ik gewoon een fanatieke en een ambitieuze trainer voor nodig. En ik heb het geluk dat ik die op mijn zeg hier heb van. Ons geheim is sowieso geweest dat we een groot vertrouwen hebben gehad in elkaar. En dat we dus elkaar zowel onze goede dingen als onze minder goede dingen naar elkaar toe hebben uitgesproken. En met elkaar hebben gezocht naar de oplossing voor het nog beter te laten gaan van het minder goede. En het nog beter laten gaan van het goede. Maar we hebben ook wel eens ruzie gehad. Nog steeds wel eens. Maar dat gaat de een die kant op en de ander gaat de andere kant op. En kijk, hoe meer ruzie je kunt maken, en als je het altijd kunt bijleggen, hoe beter de relatie ook blijft. Toen weer jonge jonkies en die zeiden altijd ja en amen. En nu kunnen we zelf denken van hoe kunnen we het nou het beste doen. En daar zit eigenlijk gewoon even ver. Dus dat is gewoon een reden waarom het nooit mis is gekomen. Sterker nog, het gaat heel iets beter. Na het WK in Stuttgart neemt de populariteit van Epke toe. En dus sponsoring en media. Als je ziet wat deze beide mannen moeten laten voor de sport, wat ze ervoor moeten doen. En dan turnen en dan ook nog les nemen en werken.
Maar hoe populairder, hoe drukker. Nou, we gaan zo beginnen met een leren jasje. Nou, dat is wel wat, Epke. Ja, dat is al een nij van mij, denk ik. Dus, En nu is het lekker wild. En dat wil ik wel zo bewaren, maar dan net even wat meer... Ja. En dat heb je niet. Dus nee. Wat is Swidder? Een mooi trainen of dit? De hele dit dan is ik inderdaad ook sfeer. Ja. Dus alle keer, het is heet het bezig eigenlijk om klaaien en weer posteren. En het is natuurlijk ook een nij van mij. Dus vooral is het heel moeilijk om spontaan dingen te doen. Gewoon dat gevoel daar. Zou ik doen? Die drukte de komende tijd. Ik wil weer komen. Hoe was het dat die in balans hadden? Want ja, het gaat toch om het turnen. Eén ding wat al sowieso al something gaat scalen is dat ik een soort van manager heb op dit moment. Dus een persoonlijk begeleider. Moest ik maar wel eens nemen. En die kent nou eigenlijk al zulke soort dingen die er op jou komen. Dus media, maar ik sponsoring. Dat kan hij al lekker van mij afhandelen. En als ik hoef er helemaal niet mee bezig te houden. Hij houdt me op de hichten, maar voor de rest gaat al het contact via hem. En dat is ik wel nedig, want naast 30 uur trainen in de weken studeert Epke ook nog geneeskunde. Een pittige combinatie. Ik ben vanmorgen om 8 uur begonnen met trainen. Tot 10 uur. Om 11 uur weer hier, tot die 11 jaar en dan meteen weer terug naar Heerenveen om weer te trainen. Moet eens kijken wat er vooruit gaat. 0 keer, 1 keer. Toen ik begon met deze opleiding geneeskunde, toen moest ik wel een beetje een evenwicht zoeken tussen rust en arbeid. En toen deed ik gewoon te vol. En het grote probleem wie dat ik te vaak op een del vlieg van Heerenveen naar Grains. Dus dat het gewoon de git volle energie in zitten. En toen uiteindelijk heb ik het de eerste periode nog wel kunnen redden. En de tweede periode kon ik weer het volledige programma doen. Maar waarom in mijn holle houden dat gewoon het turnen het belangrijkste is. En ik wil eigenlijk voor zorgen dat ik net vermoeid raak. Dat ik gewoon wel volledig goed trainen. Krijg je daar begeleiding in of vind je dat al jezelf uit? Eigenlijk vind ik het zelf uit. Het is wel zo, de coaches die merken gewoon dat ik wel een beetje vermoeid raak. En ja, die makkelijk die zijn dat ik ze mij. Dan loeken zij wel onder rem? Of eigenlijk wel, ja. Voor in je neus, even gewoon zo kunnen. Nu wilde. Als ik al nooit zo iets anders een beetje mooi. Ja, gaan we. Kijken. Je strijkt. Je hebt toch geen snotje erop je hebt toch geen snotje erop op de soep lijkt mij. Dus kijk dus wat monsters nam van de neus en van de kiel. En die hebben we dan daarop aangebracht, op die kweekplaat. En nou verspreid, er binnen zoveel bacteriën, dan kan je eigenlijk niks zien. Dus dan bij deze denk ik verspreiden we het over de plaat. En dan over een paar dagen dan kan je zien wat er gebeurt. Dan groeien er misschien bacteriën en dergelijke die normaal op die hest zitten. Hoe vier best nou met de studie na een jaar? Ik ben aardig bij op zich. Ik ben nou, het laatste blok ben ik nog bezig met het eerste hier. En dan heb ik mijn propeduizen binnen. Ben je dan op schema? Ja, zeker. So then Epke's on to land. The 21-year-old windsurfer from the Netherlands. And the way this final is going, you can't write him off either. Big Kovac keeps the swingers, another one! Superb! Puts a full twist in the second. Put those two together, you get a heart attack. Unbelievable stuff. Big wind up. Stick it, go on. Yeah, superb. Wonderful stuff. He's got such an approach. He really went for that. Just spectacular.
Het jaar 2007 wie druk Zo, prima toch? en succesvol. Ja, we beginnen natuurlijk voor het goud, hè? Doorheffen, een paar pasjes, rollen, doorheffen. Je moet 2 keer, dat is genoeg. Maar 2008 begint net goed. Epke rekt het blessure aan zijn schouder. Minstens 6 weken achterstand rint hij op. En dat kan net. Peking is nog net wis. Er moet nog vormbehoud toond worden. Peviculin de zenuwontsteking gehad. En ja, daar wil ik nou de komende weken van herstellen. En dan kan ik pas weer fanatiek trainen. En op dit moment train ik 2 uur per dag om die vorm te bloeien. Maar ja, die schouder moet ik echt proberen te ontlasten. Nou. Jij geeft even weer aan hè, als je hem voelt. Ja. Daar zit ik erop. Ja. Ja. We masseren nu de spieren wat uit. Ja, want ja, goed, wat de jongens doen is toch eigenlijk structureel overbelast hè, tijdens een training, tijdens een wedstrijd. En zij zitten zeker met bepaalde oefeningen in de ringen. Dan vragen ze beweging en bewegingsuitslagen. Ja, die kunnen wij niet maken. Hè. En op het moment dat er toch vermoeidheid is of wat concentratieverlies, dan komen ze toch in houdingen terecht van, ja, die wel heel belastend zijn voor het gewricht. Maar ik heb altijd geleerd, pijn is ho. Pijn is een signaal. Hè? En als fysiotherapeut zeg je ook altijd, daar moet je naar luisteren. Alleen op het moment dat je weet van oké, het is pijnlijk, het is vervelend, maar het kan geen schade toebrengen aan het gewricht, dan mag je best wel daar een beetje wat soepeler mee omgaan. Alleen ja, dat is het smalle randje, hè, waar een topsporter altijd op balanceert. Maar ja, van tevoren, als elke keer stopt, als er een beetje les ergens van heeft, dan komt ze nooit verder, dat sowieso. 50 sprongetjes, De tijd dringt en dus zie ik het Epke help bij een Amerikaan, Bob Cooley. Die had orentinkbeelden ever kiezen. I'm going to see if his arm can handle internal rotation. So now I'm going to internally rotate the arm as you bring it back. That's an intense stretch for the anterior delta. Ja, er was alles aan dan natuurlijk om zo snel mogelijk te herstellen. Dus ja, dan heb ik dat maar geprobeerd. En nou, wie weet zorgt dat verder een snel herstel. Wil je Ja, nou, ik had in het begin wel moeite mee. Ik ben natuurlijk geneeskundestudent, dus redelijk wetenschappelijk ingesteld. En ja, dat kreeg ik daar net echt waarom natuurlijk, die wetenschappelijke instelling. En, dus ja, maar ja, natuurlijk, ik heb er wel vertrouwen in, want door zie ik sowieso in het best. En het heeft heel erg geholpen omdat ik gewoon heel veel positieve reacties ben geweest van orentopsporters. En ja, dat jouwt je wel hoop, ja. Make sure you're right on the balance because it always pushes right. En het helpt. Epke herstelt goed. Zelfs de boensarts is verlustig. Oké. Mag je even je armen zijwaarts boven je hoofd brengen? En dat is echt wel, wel verbazingwekkend, zeg maar. Zeker. Ja, ook op brug, op strak. En ja, met de medische informatie die ik heb dan. Ja. Vind ik wel een goede ontwikkeling. Epke had een schwung er weer in. Maar dan is er weer meer nice. Dat was Justion. Toen werd ik opbellen door Henk Kort van het bondsbureau. Mijn mededeling dat ik net in het EK-team zit. Wat is dan die eerste reactie? Ja, in de eerste reactie, ik denk meteen aan mijn vormbehoudmoment. Want ja, dat EK dat was voor mij eigenlijk het moment waarop ik vormbehoud kon tonen voor de Olympische Spelen. Coach Speerstra vindt het een onbegrijpelijke keuze en maakt hem lulk. Hij denkt dat het turnboom beziekt het Epke zo moeilijk mogelijk te maken. Ten faveur van die orennomineerde, Jeffrey Wammers. Kijk, het is ook niet zo gek eigenlijk dat mensen dat doen. Want je hebt iets wat iedereen eigenlijk had willen hebben. En er is maar één ding van. En dat heb jij. Nou, en dat willen ze natuurlijk proberen van je af te nemen. Ik vind dat hij
er heel goed mee omgeeft. Hij, in het begin natuurlijk wel even verdrietig en verdorie, hoe komt het mij? Maar zo snel alweer positief van het is gebeurd en nou gaan we de gênant. Net bij de Pakendel zitten, maar steeds weer naar je aanknopingspunten kiezen om de doel was het hest, om dat er toch weer, misschien op een andere manier dan, maar weer het naar in te vullen. Dat komt vanuit hemzelf. Hij is positief. En die kracht heeft er altijd houden. Dus hij wil net verslaan. Door het missen van het Europees kampioenschap had Epke nog 2 momenten om zijn vorm te tonen. De eerste is 29 mei in Moskou. We zitten 3 dagen voor die grote moment in Moskou. Rint de spanning nou op bij? Ja, toch wel een beetje. Ja, ik heb op zich gaat de trainingen lekker de laatste tijd. Maar ja, het is natuurlijk bloedturnen, dus het moet zo meteen nog even gebeuren op ieder moment. En dus ja, de spanning die neemt er toch wel wat aan. Ja. Ben je klaar voor? Oké, kom op hè. Goed zo. Gaat lopen. Gaat lopen, goed. Maar ik ben toch wel wat zenuwachtig. Ik ben nog in het hotel en dan bijna in de bus. Toen hiek ik toch wat trillende vingertjes. Nou ja, zo ben ik eigenlijk helemaal net, maar toen hiek ik dus wel. Maar het slag het. Epke toont zijn vorm behoudt op het eerste moment dat het mat. De blijdschap is grut, ook bij het thuisfront. Die jongen heeft zelf wel het zinslag, want het zal lang maar die schouder zitten en lang niks kennen van. En iedereen die zei wat door hem, hij kon niks. En nou, de eerste wedstrijd, bam, hij helpt het met 10. Nou, ik denk dat is een antwoord, het beste antwoord was gezien, denk ik. Dus ja, super. Hey. Zo. Hey. Kan je? Geweldig. Ja. Nou, fantastisch. Wat een spanning, maar dat ze eventjes weer ja, heerlijk. Dat het lukte. Voor mezelf als persoon wie dit het moeilijkst. Omdat ik nou inderdaad saffele druk erop kwam. En onzekere voorbereiding met zo'n blessure was toch waar bovenop moest komen. En dat is natuurlijk ook vraagtekens van. Hard is koud het worden natuurlijk op deze manier. En ik natuurlijk dat ze weer juristen achteraan zetten hoe de regels of Jeffrey Wammers toch net recht op het tikkers. Ja, dat houdt toch een fijn gevoel. En daarvoor weet ik gewoon. Wil ik gewoon graag dat ik het koe afsluit. Terug van vorm uit de toren en dan is gewoon het hele verhaal is gewoon clear. Want dat gebeurde. Er werd weer druk zetten. Ja, ik dacht eerst dat het verhaal clear was, maar toch weer een keer lid te beschermen door juristen. En ja, dat houdt toch net echt een lekker gevoel. Waar ik vooral heel veel aan getwijfeld heb, is of de KNGU wel zo blij was dat deze turner ging. In plaats van misschien wel een Jury Vergelder of een Jeffrey Wammers. En daar heb me daar het afgelopen jaar heel erg veel mee bezig gehouden om dat allemaal een beetje weg te stoppen. En de procedure nog een keer doornemen en allemaal meer van dat soort dingen. Het vertrouwen daarin was wel heel erg laag geworden. Ik heb de mensen er ook wel zo gewoon letterlijk op aangesproken van hoe zit dat? Zijn jullie eigenlijk wel blij dat deze jongen naar het spelen gaat? Wat zeiden ze dan? Ja, natuurlijk. Maar als je dan de briefwisselingen of mailverkeer of de stukken in de kranten weer eens te lezen kreeg, dan was er toch altijd weer zoiets van ja, maar ze hebben misschien wel weer een punt. En dan denk ik, dat is helemaal niet zo. De FIG heeft gewoon een hele duidelijke regel en dat is gewoon de beste turner van de federatie. Nou, dat was hij. Dat was Epke.
ik ga voor de finale. Ja, en in de finale dan heb ik zeker kans op een medaille.